je hoe Oliver is? Oliver? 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 Ja, zo zien we inderdaad 3 jaar geleden begonnen. Is het al 3 jaar? Ja. We zien toen begonnen aan die zoektocht van wie wordt de Maastrichtse Oliver? Zouden we zo'n talent kunnen vinden? Het antwoord was eigenlijk ja, die vindste. En we vonden niet één, en we vonden meerdere zelfs. Alleen, de kraak is natuurlijk in een periode van 3 jaar tot we ja, het even stilgelegen hebben. Dat mochten we even, het lag wel even stil. En toch, de ploeg is de ploeg gebleven en dan eindelijk kan het nu gewoon gebeuren na 3 jaar. Wie had dat gedacht? Ik in ieder geval niet. En dat was misschien nog wel het schoene, nog los van wie de productie wordt, wie de talenten zich ontwikkeld hebben, tot dit stuk vooral een stuk is geworden van volhouden. Ik wil niet zeggen pinhouden, want dat is al heel veel gebruik in de afgelopen jaren, maar wel doorzettingsvermogen en de liefde voor het comediespelen. Waar ik ga of sta, waar ik pad, ik loop, welke weg ik ga, tussen vrees en hoop, wat een slijt naar zee. Ik wil met hem mee naar waar ik wil zijn. Klap, klap, op, klap, klap, op. Goed hoor. Nog een keer doen. We gaan nog een keertje doen. Ik ben bang. En loop allemaal piezen en ik kom allemaal in tuin. Ja, dan zing je een pies. Ik zit vervelend. Hoe zit zich nou te loeren? Nog nooit een hier aan stand gezien. Nee, nog niets. Dat geeft niet, maak er geen dikke been. Honger? Ja, ik vergaan van een honger. Hey, fijn. Maar ik voel het gaat me lukken vandaag. Maar ik voel je, het gaat me lukken. Even terugloeren. Hoe gaat Louieke ook alweer over? Nou, Louieke speelt zich af in 1850, het Maastricht van toen. De tijd van de industriële revolutie, de grote fabrieken van Regoe. En dat is een wijskind. Dat heet Louieke Twis. En op een feestendag vroeg heer aan de baas van het wijshuis of er bitteke mij pap mag hebben. Hij werd erop verkocht, aan een begrafenisondernemer, rende weg en vutterd wit kumper in de grote stad terecht bij een bende Gaideven. En die bende Gaideven, de gouden Gaideven, werden geleid door Filou, de boevenbaas. Met heel veel plezier kan ik je vertellen dat jij met dat rijden in ieder geval een rol hebt gekregen. Dus dat staat al maar vast. Met dat rijden heb je alle 3 een rol gekregen. Ja, en Oliver, hè, want die naam heb je al gehuurd, die gaat in het Maastrichts Louieke heten. En het chique is, tot de 3 Louiekes nu hij voorweg zitten. Natuurlijk, we hebben het productieproces hebben we een paar keer stil moeten liggen en niet gedwongen. Dat komt door de situatie die niet alleen in Rusland heerst, maar ook in de hele wereld. En wat is er dan? Want het liefste wil ze met comediespelers live repeteren en wil ze uiteindelijk ook live op die bühne staan. Maar dat kost niet. Dat mocht zelfs niet. Dus we zijn online gegaan. En we hebben nu op repetities hebben we eigenlijk via Zoom gedaan om vooral de ploeg bijeen te houden. En iedere keer als het weer mocht, komen we weer, onder welke condities ook, komen we weer bijeen en zien we weer blijven repeteren. En ja, dat is natuurlijk niet gemakkelijk, want dit is echt een stop and go, zo gezegd. Maar ja, het was niet anders. En tegelijkertijd, en dat is dan wel het schoene tot de lui zich onderin, toch dat feu sacré, dat heilig vuur hebben vastgehouden. Ja, dat kunt ze donderop zeggen. Dan loopt stief tegen de lamp, Filou. Ik ben alleen bang dat als het sheriff gaat, dat nog meer luide kunnen zullen zien en... Ga niet! Laat die jongen even rijden. Je zal echt niks doen. Wat ik heel leuk vond eerlijk was in feite nog middel spelen tot ze inderdaad tussen de 2 vrijgeleers in staat. En dat zal straks in de ensenering ook zo zien. Ja, een van de nadelen is natuurlijk als de
een repetitietraject van bijna 3 jaar. En zeker als ze met kinderen werken, is tot kinderen groeien, kinderen worden ouder. En wie gaat ze dan met om? En voor hebben, ja, links, rechts, gaat moeten wisselen. Niet om tot voor dat ze geren wouden, maar ja, de kind niet een Louieke laten spelen door iemand die al puber geworden is, bij wijze van spreken. Dat gaat niet. Het moet echt dat mensen zien wie me zich dat ook voorstelt. En dan moet het ook kunnen zingen, want de muziek is echt voor een jong kind geschreven. En datzelfde gebeurt natuurlijk ook in het ensemble. Er zijn kleine wisselingen geweest, maar het schoene is, en is tot voor als team gezag hebben, van voor willen iedereen die auditie gedaan heeft en die we aangenomen hebben, al is er het oude, willen we toch de ploeg houden. Linksom, rechtsom. En toch voor willen dat jong talent laten zien aan deze stad. En voor willen die kinderen een kans geven. En wie gezegd, op het wisselingsjes nou, hebben we voor, ik denk 90% hebben we voor gehouden. En dat vind ik zelf heel chic. En daarom alleen al gunst het die lui tot ze straks echt mogen knallen op die bühne in het theater aan Friedhof. Op Louieke. Vanaf het begin van het jaar mochten we weer en de voorstelling is een volle vaart in repetitie gegaan. En ze zien bekend zoiets om op deze bühne te gaan staan. En op 28 oktober gaat het dan, als God bleef, eindelijk gebeuren.